Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag zijn we weer terug bij Rentmobil in Wesseling in Duitsland. In deze video behandelen we deze supernieuwe Kara Compact 640 Meg Pepper Edition van Weinsberg. En deze staat op een Mercedes chassisbasis. Dat is volledig nieuw. Deze semi-integraal camper is uitgerust met een 2 liter Mercedes motor die een 150 pk levert. De vele werkruimte rondom de motor is een groot pluspunt. En links vooraan bij de motorkap, daar wordt de AdBlue bijgevuld. Dit model is 6,92 meter lang, 2,30 meter breed en 2,86 meter hoog. Als eerste gaan we even een rondje rond de buitenkant. De buitenspiegels aan beide zijden zijn mooi groot en geven een goed beeld naar achteren. En nog een ander voordeel is, wat in het pakket zit, is dat deze spiegels verwarmd zijn. Een fijne extra optie is dit opstartrandje. Wanneer we de deur open doen, kunnen we zeer gemakkelijk instappen in de cabine. De deur is zeer ruim en heeft 2 grote opbergvakken. Beide deuren zijn uitgerust met een verduisteringsgordijn, wat prachtig weggewerkt is achter deze rand. Een mooi detail is de gebruikte kleuren. We hebben hier een bruine kleur, een grijs tint, een wit tint en hier een zwart tint. Boven de deur bevindt zich nog een ledlamp en is dit model uitgerust met 16 inch lichtmetalen velgen. Verder aan deze zijde bevindt zich het compartiment waar de gasflessen in geplaatst worden. Hier kunnen 2 gasflessen geplaatst worden. Jammer is wel dat ze niet direct deze hebben uitgevoerd met een crash sensor. Want nu moet de gasaansluiting elke keer opnieuw aangesloten worden op een separate gasfles. Voor een camper met deze lengte bevindt zich achterin een grote garage waar zelfs een scooter in meegenomen kan worden of een paar fietsen. En er zijn voldoende mogelijkheden om spullen vast te zetten. Wat ik zelf persoonlijk zeer ideaal vind, is de hoeveelheid opbergmogelijkheden achterin. En achterin ligt ook de accu van het huisgedeelte. Verder bevindt zich aan de andere zijde van de camper het cassettetoilet. En achter deze klep bevindt zich de verswatertank. Verder is hier een waterfiltersysteem ingebouwd. En bevindt zich hier binnenin dit compartiment de aansluiting van de 220 volt van buitenaf. En de kabel die wordt via dit klepje naar binnen geleid. Als we deze dop eraf draaien, dan kunnen we hier het vers water bijvullen. En hier bevinden zich de 2 knoppen om het vers water af te kunnen voeren of het grijs water te kunnen afvoeren. En achter de bestuurdersdeur bevindt zich nog een klepje waar de diesel wordt bijgevuld. De functies die op de bestuurdersdeur zitten zijn als volgt: deur openen en vergrendelen, beide ramen bedienen en beide spiegels afstellen. Deze semi-integraal camper van Weinsberg
op sprinterbasis, weegt 2955 kilo en maximaal toegelaten is 3500 kilo. Dus dat betekent dat deze semi-integraal camper met een B-rijbewijs gereden mag worden. Een pluspunt vind ik de grepen die op de deuren gemonteerd zijn. Er is slechts 1 greep nodig om een deur te kunnen openen. Dat ten opzichte van andere deuren die met meerdere sloten dichtgemaakt worden en met meerdere grepen geopend moeten worden. Verder erg praktisch is van dit deurslot dat dit slot zowel boven als beneden de deur vergrendelt. Wat jammer is dat ze nog steeds de ouderwetse klemsystemen gebruiken. Deze drogen op de deur uit en breken af en dan blijft de deur niet meer goed hierin hangen. Hiervoor zijn betere systemen op de markt. De poten van de markies laten zich op een hele makkelijke manier uittrekken. Hier bevindt zich een knop. Je trekt deze naar je toe en dan draait dit systeem en vervolgens kan je de poot uitnemen. De markies is 4 meter lang en 2,50 breed. Dus we hebben hier ontzettend veel plaats onder de markies. Een andere fijne extra optie is de elektrische trap. Het dashboard is zeer mooi afgewerkt. En in deze versie is het stuur van leder en ook het jasje om de versnellingspook is volledig van leder. Het stuur is multifunctioneel en via de knopje hier hebben we hier binnen een schermpje waar we dus alles kunnen zien. Als ik er overheen schuif naar links of naar rechts, dan kan ik verschillende opties kiezen. Verder beschikt dit model over cruise control, die we hier ook weer kunnen bedienen. In het midden bevindt zich een multimedia center van Pioneer. En dit scherm dient tevens ook voor de achteruitrijcamera, die we hier via deze knop kunnen bedienen. En om een audiokeuze uit te kiezen, kunnen we hier gewoon op dit knopje drukken. De verlichting kan automatisch gekozen worden of we kunnen zelf hier zo een keuze maken. En voor de koplampen zit hier een knopje waarmee we de koplampen omhoog en omlaag kunnen verstellen. En de knopje daarnaast, daarmee kunnen we de dashboardverlichting harder of zachter zetten. Met daarboven de knop van de mistlampen. De wagen wordt gestart met de sleutel die hier ingestoken moet worden. En via deze start-stop knop kunnen we de motor starten wanneer we de koppeling ook volledig intrappen. Dat de motor goed geïsoleerd is, dat kunnen we hier binnen wel horen, want binnen horen we nauwelijks de motor lopen. Onder het multimedia center, daar bevinden zich de bedieningsknoppen van de airconditioning en de verwarming. Verder bij de voorruit bevindt zich ook nog een verduisteringsgordijn. De rugleuning en zitting kunnen versteld worden via deze handbedieningsknoppen. Ook is dit model uitgerust met armleuningen en beide stoelen.
De stoelen zelf zijn deels uit leder en deels uit stof gemaakt. De buitenkant is volledig leder en de binnenkant is van stof. Wat ik zelf al extra fijn vind in deze semi-integraal camper is dat er voldoende ruimte zit tussen de twee voorstoelen. Dus het is heel makkelijk naar voren lopen en plaats te nemen. Via deze schuif bij elke voorstoel kan de stoel gedraaid worden. Deze camper biedt aan 4 personen plaats. Maar er bevinden zich maar 2 slaapplaatsen in deze camper. De stoelen zitten erg fijn en biedt hier vooral veel steun in de rug. En ook de zitbank hier zit erg goed. En ook kan de tafel in het zitgedeelte nog een stukje vergroot worden door dit paneel om te klappen. Daarmee creëer je voldoende ruimte om met 4 personen aan deze tafel te kunnen eten. En onder de zitbank bevindt zich de volledige huishouding, elektronisch alsmede de verwarmingsinstallatie. En hier ligt de Truma Combi 6 in. Hier hebben we een zekeningenkast van het huisgedeelte. Dan hebben we hier de ladebooster en daar de 220 volt groepenkast. De televisie kan volledig uitgeschoven worden. En is verbonden met de satellietschotel. Wat verder opvalt is de hoeveelheid buitenlicht die naar binnen komt. Ook de staarhoogte hier binnen vind ik erg prettig. Het is 2 meter hoog, dus voldoende ruimte boven mijn hoofd. Erg fijn is de ruimte die het keukenblad biedt. Daaronder voldoende opbergruimte. En in de bovenste lade bevindt zich nog een bestekbak. En zijn er 3 gasknoppen waarmee gasinstallaties dicht of open gedraaid kunnen worden. En alle laden gaan open door middel van dit knopje omhoog te drukken. Het gaskooktoestel beschikt over 3 pitten. De keuken beschikt over een mooie draaikraan. Wat wel jammer is dat er geen afdekplaatje boven de spoelbak is. In deze integraal camper is er voldoende mogelijkheid om spullen op te kunnen bergen. En de LED-verlichting is prachtig weggewerkt. En super luxe is natuurlijk de airconditioning in deze camper. Verder een hele grote koelkast van de Ford met ingebouwd vriesvak. Wat is hier nou slim aan deze ruimte? We kunnen nu gewoon gebruik maken van het toilet, die is vrij. Als we nou 's avonds of 's ochtends onze tandjes willen poetsen, dan kunnen we eenvoudig deze knop optillen hier en dan schuiven we zo de wasbak naar rechts. Verder beschikt de douchecel over voldoende opbergruimte. Wat ik minder slim vind, de douche is voor mij een klein beetje krap. Hierboven, omdat we hier een opstapje hebben namelijk naar de douchecel toe, bevindt mijn hoofd zich tegen het dak. En de manier waarop deze deurtjes sluiten is ook een klein beetje een gepriegel. En dan binnenin
kan ik me bijna niet draaien. De slaapkamer heeft voor mij een echte grote pluspunt. De instap naar het bed is zeer ruim. En als we hier aan deze poot trekken, komt er een trappetje naar buiten. En nog een stuk verlengd bed. En dan kunnen we nog een stuk extra matras erin stoppen. Waardoor dus een extra groot bed wordt gecreëerd. Het bed ligt echt heel erg comfortabel. We kunnen makkelijk bij de lichtknoppen komen. Of hier bij de kastjes die we hier boven het bed hebben. En een super extra pluspunt vind ik dit grote dakraam. Hier kan je prachtig naar de sterren kijken 's avonds. En ook in de slaapkamer is er voldoende opbergruimte om eventueel je kledingstukken op te kunnen bergen. En in de gehele camper vinden we overal extra USB-poorten en 220 volt stopcontacten. En onder de bedden bevinden zich nog 2 gigantische grote kasten. En boven de deur bevindt zich het controlepaneel. Vroeger hadden we 2 controlepanelen. Eén voor de verwarmingsinstallatie en de andere om de accu's en de watertanks te kunnen controleren. In dit controlepaneel zit alles in één. Deze Kara Compact, de 640 meg, de Pepper Edition, kost als basismodel vanaf €72.990. Dit model, zoals dat hier staat, met deze opties allemaal, kost €94.102. Voor dat geld krijgt u echt een heel mooi uitgerust model met vele opties en zeer luxe uitgevoerd. En alle opties zijn uitermate praktisch, zoals bijvoorbeeld dit hoordeur. Daarnaast vind ik dat ze de kleurtint goed gebruikt hebben en een prachtige vloer in houtstructuur. Handige bodemlampjes. Nadat ik alles van binnen en buiten heb gezien, vind ik de prijs-kwaliteit in een prima verhouding staan. Als je met z'n tweeën bent, is dit een prima optie. Maar als je met meer dan 2 personen bent, wordt het al een stuk lastiger, want dat betekent dat de derde of de vierde persoon buiten de camper moet slapen.